In mijn eten, in mijn bloed. De voedselketen, dit komt niet goed. In de bodem, het zit overal. Niet te geloven, wat een zwijnenstel. Wat een gore rotzooi, wat een troep. Dit is de blues van de plastic soep. Ik denk dat nou eens bezieken te zien in het Nederlands. En Kees Bode van de Kaas, daar kom ik alle week een keer. Je had de hele plaat geproduceerd, hè? Ja, dat produceert en ik denk inspelen. En te Gerre maakt weer dan zijn project. En dwars, ik denk, ik wil eens wat oren bezieken. Ik wil eens dwars, ik oren muziekstijl. En in Nederlands ook dwars. Omdat het... ik heb een boodschap maken wil binnen wat protestversjes en ja, daar wordt dan goed bereik had. Dus ik denk dat ook in het Nederlands, anders komt het ook in het vierde grens. Ben dan per week verder. Had je al wat reacties gekregen in Boeten Friesland? Nee. Dat komt nog wel. Nee, komt nog wel. Maar dit is voor eeuwig gieten, hè? Dus dat is zo. Ja, wat is ik ben een beetje dwars. Er zitten woord protestsongs bij. Je bent onderwoord, ik wel actief in de politiek. Best dat nog trouwens? Ja, dat ben ik nog wel. Ja. Een beetje minder als het Westen is, maar... daar ben ik wel actief mee. Nou, je had een maatschappelijk verhaal te vertellen. Ja, dat klopt, ja. Ik draai om peken die noemer, want je doet de plastic soep. Bent al die dat wat geëngageerde noemers die wat zeggen over die beeld van de wereld? Ja, wel wat. Maar ik bijvoorbeeld, als die drok maakt zo'n heel lietse dingen, terwijl er heel de wraad zit in de brand. Maar ja, bij meisjes drok om die lietse dingetjes, dat is echt een onderwerp. En ze binnen wel meer dingen die erin spelen. Er zit ook een carnavalsveske zelfs op. Ja, dat is een hele diverse plaat. Heel divers, ja. Hoe ga je hier met ompakt? Misschien beiden of was er een hele band nog bij hoor? Te Gerre hebben we dat in. Ja, maar Kees Bode, hè? Maar Kees Bode, ja. Ik ben een visje in de zee.